gaan vandaag een meivlieg binden. Het is een patroon dat het heel goed doet in het voorjaar, maar ook in de zomer nog. Je vist dit patroon wel altijd wanneer de meivliegen uitkomen. Dus kijk goed op het water, zie je de meivliegen, gebruik dit patroon, want dan gaat het zeker succes opleveren. Je kan deze meivlieg in veel kleuren binden. We gaan vandaag de gele binden. Dat komt omdat die veel voorkomt in onze Europese wateren. Wat vooral belangrijk is bij het vissen van meivliegen, kijk goed op het water. Want je ziet dan die meivliegen, kijk naar de kleur van de vlieg en match deze kleur. Dan moet het zeker succes opleveren. Voor dit patroon gebruiken we een licht gebogen haak. Zetten we in. Dan beginnen we met het opzetten van het draad. Pak je een beetje plak. Druppeltjes erop. Dan pakken we de Mayfly body. Gebruik hier een kant-en-klare. Zoals makkelijk. Deze body is van foam gemaakt, dus dat zorgt ook dat hij heel mooi hoog blijft drijven, wat je graag wil bij dit patroon. Dan gaan we met het inbinden. Zet hem ongeveer waar je bent geëindigd met je draad. Body neer. Trek hem dan met een paar wikkelingen rustig aan. Foam naar beneden. Dan werk je hem helemaal naar beneden toe. Doen we er weer even een druppeltje lak op. Om de foam body goed te fixeren. Gaan we nu de vleugels maken van het vliegje. Dat doen we met het tricot hair. Dat is een mooie zachte hertaar. Knip een mooi klein plukje af. Stop het in de hairstekker. Dan even een paar keer goed tikken. Door het tikken zorgen we ervoor dat alle puntjes van de haren dezelfde kant op komen te staan. Haar uit stekken. Dan gaan we dit nu even reverse inbinden. Dat doen we om te zorgen dat die pluimpje tricot heel mooi omhoog gaat staan. Een paar goede wikkelingen maken. Rustig aan, niet te hard trekken aan je draad. Gewoon een aantal wikkelingen maken. Knip hem af, zo dicht mogelijk bij de haak. Zorg dat er niks uitsteekt aan de zijkant. Doen we er een klein druppeltje lak op. Pak je een tricot hair en vouw het even naar achter. En dan gaan we het tegen de foam body aanbinden. Duw je hem rustig aan, steeds verder naar achter toe. En zo zie je dat hij heel mooi omhoog blijft staan. Maak de onderkant even vrij. Knip de uitstekende haartjes even weg. Ook aan de zijkant. Je ziet dat ik veel drijvende materialen gebruik. Met veel drijfvermogen. Dat willen we ook, want deze vlieg moet echt heel hoog op het water drijven. Dat is de meest natuurlijke positie van de vlieg. Dan gaan we nu een CDC-veertje pakken.
gebruik je voor een UltraSelect XL, oftewel een hele lange CDC-veer. Omdat we deze veer gaan hekkelen, heb je dat nodig dat die extra lang is. We beginnen met het beetje vrijmaken van de punt. We gaan hem bij de tip inbinden. Een mooi tipje, om het mooi plat te krijgen is, kun je eens een klein beetje nat maken. Zo. Leg je de CDC-veer op de haak en dan gaan we hem inbinden. Dan kun je hem terug naar het haakoog. Knip hem af, knip hem ietsje langer af, zodat hij een klein stukje stil laat staan. En dan vouw je dat terug. Zorg ervoor dat hij extra goed vast zit, omdat we hem zo meteen gaan hekkelen. Dan glijdt de veer niet weg. Dan gaan we naar voren toe. En weer terug. Ja. Pakken we nu even je hekkelplaaier. Kijk even of je een mooi stukje bloot hebt van de stam. Van de veer, anders moet je dat even vrijmaken. In dit geval is dat al mooi. Dan gaan we nou hekkelen. Zo, hekkel je veer rustig naar voren toe. Duw het materiaal bij elke wikkeling even een beetje naar voren toe. Trek nu de overige veer even naar je toe. Een mooie stam een beetje bloot om goed af te binden. Bind hem af. Knip hem nu het steeltje af, zo dicht mogelijk bij de haak. Nog even een paar mooie wikkelingen. Pak je whipfinisher erbij. Dan gaan we de vlieg afbinden. Zo. Wikkeling om 5. Knip je draad af. Gaan we nou de vlieg even een beetje schoonmaken. Zodat je het overtollige materiaal even wegknipt. En dan vooral aan de onderkant gaan we nu het materiaal wegknippen. Dat zorgt ervoor dat hij ten eerste beter haakt. En ten tweede een betere positie op het water krijgt. Zo. En dat is hem dan, de High Floating Mayfly. Veel plezier met het binden van dit patroon en met het vissen ervan.